Ja, goedenavond meneer Teunis. U zit je opgebracht. Dat is het, hè? Voor mij wel, ja. Ja. Hoe zijn er advocaten? Want we hebben die nodig, voor ik de dagvaarding voorlezen. Mijn advocaten zitten zij achter mij. De beste van Nederland. De beste van Nederland. Ja, nou, die heb je nodig. Kom goed. Geen probleem. Denk ze. Maar nee, man. Begon ik de dagvaarding voorlezen. Frans, gewoon eerlijk. Mijn collega, Arthur Spaargaren, deurwaarder, ga ik de dagvaarding voorlezen. Vandaag, de 11e van de 11e, 2017, ten verzoeke van het Wickertribunaal, gevestigd te Wiek, heb ik Arthur Pieter Andries Spaargaren, deurwaarder te Maastricht, ten kantoor van Ramona Batta. Opgeroepen, Frans Teunis, dat bent u. Het is dus echt serieus. Om op zondag de 19e november te verschijnen in het gerechtsgebouw in het Mercedes Theater aan de Leidenlaan. Om 2 uur 's middags. Ik heb allemaal gehoord, hè. Ik heb wel goed slapen. Ja. Willen de advocaten de deurwaarder niet onderbreken? Dank. Met de aanzegging. Dat gezien zwoorwogende argumenten. En na zwoorwagende. Na diepgaand onderzoek. We kregen in het circuit van voerheren, hoofdvoerheren, roddel en achterklap. Dat het Wickertribunaal zich verplicht ziet Frans Teunings op te roepen ter zitting. En dat ten einde het duipsel kan worden gelicht en hem de gelegenheid kan worden gegeven om in het openbaar te verklaren wie het zo weit kunnen komen. Nou, dat is toch al heel goed gegaan. Dank collega. Frans, we vertalen net zo meteen al Ja. Nee, de volgende punt, want we willen natuurlijk geen fout maken. We willen niet na het gewoon dadelijk, hè. Oké. Want dus er dat wordt wel programma. opgebracht, er is opgebracht, niet voor niks. Want er ligt een aanklacht voor van 6 punten. 6 punten. Ja, dat is en je hebt nog een En de week, met de hè. regelen vandaag. Je hebt nog een week, Kom goed, Jan. Kom Punt goed. 1. Het in gevaar brengen van de werkgelegenheid door onsportief gedrag. Punt 2. Het verknoeien van etenswaar door koejongenstreken. Had ze niet geweten, hè? Die had ik niet geweten. Het steeds weer van het één orkest naar het andere gaan, waardoor de muzikaliteit van de Maastrichtse bands in gevaar is gebracht. Heel erg het vierde punt, het methelpen aan handel in blanke slavinnen. Ja. Dat is een zwoer aanklacht. Ja. Want die slavinnen zijn volgens mij ook niet zwoer. Het vijfde punt, het verzuimen van echterlijke plichten. En punt 6, het laatste punt, het houden van valse voorwendselen met betrekking tot records. Records, platen. Nee, record. Record. En dan het meervoud hier. Zodat het Hof van het Wickertribunaal erop zal toezien dat de ketel flink wordt geshoord en een passende manier recht wordt gesproken, waarbij het volk van Maastricht ook mag meedoen. Hoezo is er geen zorg te maken? Allemaal een regel voor de midden. Wij kunnen nu verder, heren. Nou, ook mijn hand. Zoet dat het Hof van het Wickertribunaal erop zal toezien dat de ketel flink geshirt wordt. Excuus. Zeker, ik heb het gehoord, ja, prima. Oké. En tot in passende manier wordt rechtgetrokken wat kromp is gebleken, waarbij het volk van Maastricht en Wiek in het bijzonder door afkeuren dan wel adhesiebetuigende uitingen zal aangeven wat woord en niet woord is. Kijk, hij is de ondertiteling. Ja. Ja. Daarnaast heb ik gerechtsdeurwaarder op de datum als vermeld, ten verzoek van het Wickertribunaal, aangezegd dat verzet tegen een oprit geen zin heeft. Geen zin niet. Dus oproep heeft geen zin. Eigenlijk heb goede advocaten, maar eigenlijk bedoelt heer te zeggen, de Hollander, dus weggegooid geld. Mijn Ja? advocaten. Ja. Ja. Dat zeg ik van verkiek toch wel die envelop van. Het is wel weggegooid, maar goeie wel dus de kant op. Dat maakt allemaal niks doen. Dan moet ik 10 zwaarte opprijs doen. Dat maakt niks uit. Ja. Ja, maar dan komt de volgende. Oh. Dus de gedachte dat toch mijn te moeten doen, de rechterlijke mag, om zal piezelen. Goed. Piezelen. Heb ze goed Ja. gedaan? Piezelen is. Piezelen. Piezelen. Piezelen is. Piezelen. De kosten van dit exploit zijn voor ons, gerechtsdeurwaarders, wettelijk vastgelegd
in Prodeo zeggen. Is getekend? Arthur Spargaarden, gerestaureerd. Kan Oh, niet. welke moet je het vullen aan de binnenkant? Hè? Nou, aan de boetekant hoor. Ja, Ik heb dampen hoor. dat is een stel voort. Oh, daar is de grond vooral. Dat is, Nou ja. dat is al nummer 1. Ja, moest even gaan voor je. Ketel link geshoord. Ja, Flink. en de ketel, dat is weer, ja, hij zou zeggen ze het over hoppen. Een orkesthoppen. En dit is weer de ketel. En dan hebben ze ook nog, wat hebben ze nog van Jong in Geneve? Bolt. Ja, dus dat kunnen we allemaal goed. Verzuim echterlijke plicht, Frans. Als je het gaat te zeggen, of moest het nu zeggen, maar... Nee, je begint dat u van mijn of ja, dat Ik weet het niet, maar we hebben een beroepsgeheim, dus zeg het even in de camera. Ik heb dat of ze gaat die echterlijke plicht. En altijd een goede vader geweest. Ik gooi zeggen, ja. Nee, echterlijke plicht. Ja, Ik vind het toch zo verschrikkelijk. Kennen. Maar je helpt me, ga met die tuurlijk. Zeg maar, Frans, even onder het gezang gezwegen. Hè. Die kluiten, voor die kluiten is twee. Ik neem het die volgende week even met. we hoeven toch geen rekening te schikken. Hè. Dat kind zo. Gewoon ex-BTW. een envelop van wat ze juist heeft Gelukkig staat er gekregen. niks van corruptie en als ze gaat snappen, dan kan ik die wel toegeven. Nee, is goed. Dan moet Ik heb nog een paar opprijs van de veuren, dus dan kun je het erbij inleggen en dan krijg je die envelop van. Wat er maar in de envelop, hè. En nee, gaat zo niet goed, Nee. dat gaat er niet.